Trump's getting beaten up here. Whoa! He's getting clubbed, he's getting drugged, he's getting beaten up. Top of the head. It's finished. Well, a good win for Martin Terpstra then. And our next fight takes place in the heavyweight division between Martin Terpstra and Muhammad Ali. Terpstra is just a very intimidating figure inside that ring, Joseph. Yeah, just so big. Martin Terpstra! Martin Terpstra gaat nou bij de beste kickboxers van de wereld. En om Fot maar mij de door in de hoes te vallen, hij kan ik van de beste van de wereld winnen. Kan hij ook van Rico Verhoeven winnen? Zeker, zeker. Ja hoor. Maar Safir, zou eerlijk maar weer wijzen, is hij nog lang net. Eerst even weer waarom zien. Terpstra kickboxte voor Infusion. Krijgt één niveau onder Glory. En daar werd hij wereldkampioen. De eerste ronde, toen zette ik hem heel goed onder druk. Die heb ik dik gewonnen. En de tweede ronde kwam hij een beetje terug. En op het einde van de ronde, toen ging de bel. Toen sloeg hij 1 keer na. En toen sloeg ik direct terug. En toen duwde hij me in de rug. En toen heeft mijn trainer me de weg gehaald. Heb je een minuut rust. En toen was het binnen no time sloeg ik een rechterhoek hem neer. Kreeg je 8 tellen. En daarna, na die 8 tellen gingen we weer tegen elkaar en sloeg ik hem daar weer neer. Dus zo heb ik gewonnen in de derde ronde. Hij kon er nog wel emotioneel in, daar profiteert je toch heel goed van. Ja, en ik bleef rustig. En dan is de wereldkampioen van Infusion Bond. Wat doet dat dan, Mario, op dat moment? Ja, heel blij. Was heel mooi. Ja. Dit klinkt vrij nuchter, als het zo zeggen. Ja, blij. Wie dat heel emotioneel? Ja. En die emoties hien dan ook maar wat bijzonders te maken. Hij praat er leven net over, maar zijn heid kan correct voor het hellen van de wereldtitel te versteren. Nou ja, dat was met mijn vader. Die donderdag had ik die... kom ik er even niet uit. Nee. Toen had hij de wereldtitel pakt? Ja, die donderdags was een crematie nog van mijn vader. En die zaterdags had ik die wedstrijd. Dus dat maakt het wel veel heftiger. Ja. En de praat al even net over, hè? Nee. Maar net omdat hij er verskammerd volgens mij. Nee. Nee. Maar waarom net? Wat is dat? Gewoon liever niet. Nee, dat zijn mijn eigen dingen. Dat zijn privé dingen. Ja. Maar het is ook mooi, dat is toch die wereldtitel hellest. Ja. Maar die heid in de achterholen. Ja. Dat moet er ook wijzen, toch? Ja, zeker. Ja. Nou shot hij leven vooruit naar het eerste gevecht bij Gleeks. Onbetaald verlofopname, fulltime uit de sport dwaande en nou op naar die eerste wedstrijd in augustus in Ahoy, Rotterdam. Hoe groot is de kans dat dat winst? Heel groot. Geen grootspraak. In theorie wint hij dat toernooi, omdat daar ben ik stellig van overtuigd. Bij winst volgt dan de Grand Prix in december. Een toernooi dat eigenlijk zien wordt als de opvolger van het populaire K1-event wat Jetty in Japan organiseren waard. Kan die ook winnen? 100%. Er gaan al berichten op Versport-site dat Martin Terpstra het grote gevaar wordt. Ja, het droomscenario is dit toernooi winnen en dan het 8-mans toernooi winnen. Dan is al een hele grote droom uitgekomen. Als hij dat echt winnen kan, dan gloort er toch ik nog een wereldtitel onder de horizon. De wereldtitel die nou in handen is van Rico Verhoeven. Kan hij ook van Rico Verhoeven winnen? Zeker. Ja hoor. Ik zeg zelfs, ik heb Rico het liefst zo snel mogelijk. De nieuwe tegenstander van Rico Verhoeven, die heb ik 3 jaar terug nog verslagen. Dus ja, wat niet kan. Maar Rico is na die 10 jaar, want zo lang is hij al ongeslagen kampioen. En iedereen die weet, als je lang dingen doet, dan verval je in een soort routine. En Rico is met zijn hoofd met andere dingen bezig. Rico wil filmster worden, Rico heeft meegedaan aan een film. Dus het is nu de tijd om hem te verslaan. Geen grootspraak? Geen grootspraak. Nee, iedereen die verstand heeft van deze sport, die zal dat beamen. Het is absoluut geen grootspraak. Martin Terpstra, u dan wat, kan winnen van Rico Verhoeven. Ja.